Buongiorno, welkom studenten van HAVO 5 en VWO 6 bij het examen uit 2023. En als je het later gaat opzoeken, dan is het handig om te weten dat we het hebben over tijdvak 2. En natuurlijk vraag 14. Deze vraag heeft een stelling. Met conocer la palabra también ponencia. Een stelling is iets dat waar of niet waar kan zijn. En soms word je dan gevraagd om uit te leggen waarom het bijvoorbeeld waar is. De stelling. Eén aspect van de politieke cultuur in de voormalige Nederlandse Antillen, tegenwoordig op Curaçao, is een grote rivaliteit tussen politieke partijen die een goed democratisch functioneren stoort. Een rivalidad grande entre partidos non politico que estropa un bom funcionamento de democracia. Bom, e pregunta. Geef 2 argumenten die deze stelling, e ponencia aqui, ondersteunen. Dan onthoud goed, wil je alle punten verdienen, dan moet je dus 2 argumenten daarvoor hebben. E contesta aqui. De grote rivaliteit tussen de politieke partijen leidt tot felle politiek tussen partijen, partido non politico, in de oppositie en coalitie die regelmatig persoonlijk wordt. Un politica feroz entre partido non di opposition in coalition, de oppositie en coalitie, die regularmente tabira hopi personal. Dus je ziet, er is heel felle politiek tussen partijen en regelmatig keren personen in de politiek zich ook tegen elkaar. Dat is deel 1. Y partidos. Door deze rivaliteit en felle persoonsgerichte politiek keert de burger de politiek de rug toe. Politica orientada na persona y el ciudadano tabira lomba pa politica. En participeert helaas steeds minder in de politiek. Hierdoor functioneert democratie minder goed. Como resultado, democracia te funciona menos bom. Dit is per video aqui está claro. Ayo y te kirato.